Zo, hallo allemaal. We zijn hier al bij de school van Pastor Mami. Meer team is ik Jan Reeltje, maar en ik ben uitgenodigd hier om les te geven. Kijk, en we zitten nu in de pauze, dus iedereen is lekker aan het eten. Daar is Manu, die is ook lekker aan het eten. So we're at a mission school of Pastor Mami, and he has invited me and Manu, who's our unit leader, to do some lessons on mission. Last week we talked about indigenous approach, and that can mean a lot of things. And this week we were talking about writing newsletters. Dus de laatste keer, vorige week, hebben we les gegeven over wat ze in het Engels noemen indigenous approach. Dat is dus eigenlijk het bereiken van de mensen daar waar ze zijn. En deze week heb ik vooral les gegeven over het schrijven van newsletters en het belang daarvan. So we're having a break now. People are eating their meal. It's lovely. It's meat with some I don't know what it is in English, but rice and some vegetables, which is very nice. So yeah, we're enjoying ourselves, and this afternoon we're going to do some practical, we're going to practice that what we have taught the people about writing newsletters. Dus in deze middag gaan we ook een beetje praktisch worden. Dus dan gaan we kijken hoe ze newsletters kunnen schrijven op de meest creatieve manieren. Wij schrijven meestal via e-mail, via Facebook, maar dat kan ook op andere manieren. Dus dat gaan we vanmiddag met z'n allen proberen. Het wordt vast heel gezellig. So this afternoon we're going to do what I said, some practical things. And mostly I'm writing the newsletters by email. But there are more ways to write emails or to inform your supporters about your work and about your doings. So it's going to be a very interesting afternoon.